Soms liet de baardig in de Kieler Duin bij Appelskeer wekenlang net zien. Dan weer zeggen de boswachters hem een paar keer in de weken. In april van hier werd het jonge beest dumpt. In eerste instantie voelde we les staan. Ik al helle er alles nesten van briedende vogels leeg. Maar de laatste weken ging het helemaal mis. Het blijkt dat hij berig is geweest, zoals we dat dan zeggen. Dus de hormonen spelen op. Ja, bij gebrek aan soortgenoten zijn eigenlijk de schapen een beetje de dupe geworden. Dus hij is er gewoon bovenop gesprongen tot bloedens aan toe. En op meerdere schapen eigenlijk achter elkaar dat hij er bovenop sprong. In het begin liet de baardig, een vrouwtje, haar min benaderen. Maar de laatste tijd ging dat makkelijker. En waren de kansen op een succesvolle vangactie groter. We hadden net een week daarvoor hadden we afspraken gemaakt met een vrouw die hem zich aardig heeft kunnen ontfermen over het varkentje. En zij had hem ongeveer zo ver dat ze het vertrouwen had gewonnen dat we hem beter konden benaderen. Maar Aron de Tiesdie ging het mis. Via de bestambulance kregen Steedsbosbeheer een melding van een onrijding met een best op de Appelschaarse weg. Een duidelijke omschrijving van het best ontbruts. Maar tegelijk wie dat een aanwijzing. Iets zei me al van, het kan wel eens dat varkentje wezen. En toen we aankwamen lag hij inderdaad aangereden langs de weg. Dood. Ja. Een barig wie er nou net jeder in het Drents-Friese wold. Maar het dumpen van huisdieren is nevens Steedsbosbeheer bepaald geen uitzondering. Kippen hebben we toch al een paar keer in het jaar. Volgens mij merken we de helft niet, want heel veel worden er al gelijk gepakt door een vos of door een havik. Maar konijnen worden gedumpt, honden, katten. Ja, het lijkt wel als mensen ze kwijt willen, dan schijnt de natuur de beste plek te zijn dan mensen denken. Maar dat is natuurlijk absoluut niet. Het loopt natuurlijk vaak sneu af, zoals dit geval. Zeg maar, ja.